Nou, ik vind het geweldig, Allie. Geweldig, geweldig. Ik heb het ooit net zeggen. We zitten nu in een rusthuis-internaat. Nou, en dan maken we zo'n machtige medie mee. De historische binnenstad van Dokkum heeft nu een bijzonder onsjoch. Tussen de Gräften en de oude stretjes stien zo'n 200 oldtimers. Deze klassieke wijn lutsen een soort volk. De combinatie van de oude pereltjes en het mooie stadscentrum maken dat extra speciaal. Hier met al je mensen, al je liefhebbers voor oldtimers. Zowel vrachtwijn, auto's, brommers, neem het zo gek. Ik kan het zo gek mogelijk bedenken. Dat is machtig. De sfeer en de mensen, iedereen is positief, iedereen had het naar zijn zin. Dus ja, het is geweldig. Om het voor Elsen niet toegankelijk te maken, rieden het Dokkumer lokaaltje met ouderijn uit de stad langs de oldtimers. Wij wisten net wat er gebeuren zou. Dat is weer een verrassing. Ik vind het geweldig, geweldig. De verrassing is worstlagen. Ja, schitterend, schitterend. We zijn zo dankbaar daarvoor. Ja, zo mooie media. Ik heb het zo mooi net gedacht. Ik wil dus voor de grap zijn van hoe leuk zou het zijn om met de oldtimers bij de oldtimers langs. Dat is bij ons in de groepkamer. We hebben connecties met de man van Dokkum lokaaltje. Dat hebben we bij hun vallein. Die vonden het al geweldig. Nou, zo zijn we bij de bejaardenwoningen langs geweest. En we gaan locatie vol krijgen. Ik al je super enthousiast. De meesten vinden het geweldig. De gezellige media hebben we gewoon, ja. Dat kennen we wel vaker, hè. We worden ouder en als je weer zoekt, dan ben we zo trots. Hè? Als we dit beleven, maar hoor. Ja.